Alles is aan. Kom maar. Ja. Kan iemand de tijd voor ons bijhouden? Man is ervaren. Anisha is productie, dus Auw. Ik denk dat staat luid. 45 minuten max. Dus als we een half uur voorbij heb je zijn gegeven. En ook als we in de laatste 5 minuten zijn. Sorry. Je moet hem omdraaien. En laatste minuut. Vanaf nu. Maar ik doe het niet hoor. Nee, je hebt hem ook een beetje naar de binnenkant nog gezet. steeds wil ik niet. Jawel, ik hoor je wel massa. Je hoort het omdat ik Oh. Ja, ben dat op dit helemaal niet. Nee. Deze is niet aan. Deze is niet aan. Ja? Haar mic is niet aan. Een hele goede avond, beste mensen. We zijn op dit moment in de studio nog de kleinste technische dingetjes aan het regelen. Want onze host heeft op dit moment geen geluid. En ja, je moet natuurlijk wel de host horen. Dus is er iemand van de techniek die dit kan helpen? Anders praat ik voor nu gewoon even in deze mic. Dan hang ik een beetje. Sorry mensen die kijken. Maar welkom bij de Eye Openers. Het is de allereerste aflevering. En ik zit met heel veel mensen die me heel erg blij maken. En die gaan helpen. Vandaag gaan we het hebben over wat de Eye Openers eigenlijk zijn. Wacht even. Ik moet even mijn mic losmaken. Oh. Dit is niet oké. Ja, staat die aan? Hallo? Oh, ja, hij staat aan. Anyway, vandaag gaan we het hebben over de Eye Openers. Een show waarbij wij in gesprek gaan met jongeren, Surinaamse jongeren, over de doorwerking van het slavernijverleden. Maar niet op de normale manier, niet op een saaie manier, maar op een manier waarbij we echt met elkaar in gesprek gaan over wat komen we tegen en wat vinden we interessant. En komt alles wat we denken wel van het slavernijverleden of komt het van iets anders? Ik ben Sasha Vorm, ik ben jullie host vandaag. Samen met Raisha Segelaar ga ik vandaag de show hosten. Dus je gaat veel van ons horen, maar we gaan ook heel veel in gesprek met de mensen die hier zitten. Raisha, stel jezelf eventjes voor. Yes, een hele goede avond iedereen. Mijn naam is Raisha Segelaar, ik ben 23 jaar oud. Ik ben actief als programmamaker, presentatrice en af en toe sta ik in de nachtclub. Dus de boel bij elkaar aan het opzwepen als MC. Maar voor vanavond ben ik de co-host van Sasha en dat vind ik ook wel heel bijzonder. Ik zit op een hele mooie locatie. Mij gaan jullie niet elke week horen, maar Sasha gaan jullie de komende afleveringen zeker wat terug horen. Ja. Dat is wie ik ben, maar wie is Sasha Vorm? Sasha Vorm is iemand die afgestudeerd is in communicatiewetenschap. Iemand die veel bezig is met diversiteit en inclusie op verschillende manieren. Ik freelance heel veel voor verschillende bedrijven. En zo dus ook hier. Ik ga inderdaad deze serie hosten. En vooral de gesprekken die we gaan hebben in het begin. En we zitten inderdaad, zoals Raisha zei, op een hele mooie locatie. In de Bijlmer, in het Zandkasteel. Hopelijk een plek die veel mensen kennen of die bekend is. Voormalig ING-gebouw, toch? Voormalig ING-gebouw, een bank. En nu zijn we gewoon hier bij Radio Markt, gezellig aan het zitten. Even kijken. We doen dit niet alleen, zoals ik net zei. We doen dit met de Village Academy. Ik ben zelf ook deel van de Village Academy. Dat is een groep voor jonge Surinaamse creatives. En iedereen die je hier ziet zitten, al deze mooie mensen niet zijn alleen een deel. Surinaams, we hebben ook Nisa. Klopt, we hebben ook Nisa. Nisa Sturks. Surinaamse creators plus Nisa. En, maar Nisa is ook Surinaams eigenlijk. Nisa is wel de meest Sranang Torku die ik ken, ja. 100%. Maar oké, The Village is dus een plek waarbij we met jonge Surinaamse creatives werken. Jonge creatives gewoon. Iedereen heeft zijn eigen huisje, daarom zijn we ook allemaal een village. We hebben muziek, toneel, spoken word, theater, visueel, productie. We hebben alles wat je nodig hebt eigenlijk, gewoon bij The Village. Het is een collectief dat eigenlijk zich inzet voor talentontwikkeling, jongeren in de buurt samenbrengt, echt het communitygevoel weer terugbrengt. Want je ziet toch wel dat jongeren veelal langs elkaar leven. En het is wel tof dat bij The Village iedereen samenkomt. De boys zitten ready, hebben een mic. Ik denk dat we hebben de intro hebben we alles aangetikt wat we aan moesten tikken in deze intro? Ja, Ja, eigenlijk toch? wel. Dan ben ik heel benieuwd wie jullie zijn, wat jullie doen. Tell us. Ja, Bij wie beginnen we? bij jou. Oké, bij mij nou. Oh ja, ik ben Rinasho. Artiestennaam is Nani. Ik ben 19 jaar oud. Ik studeer op dit moment juridische dienstverlening en ben werkachtig bij de gemeente. Buiten dat zit ik ook bij de Village natuurlijk, bij het Huisje Muziek. En ja,
verder ben ik vandaag hier uitgenodigd om ook gezellig met jullie te babbelen. En ik ben gewoon dankbaar dat ik hier mag zijn. Nice. En je bent dus artiest. Ja. Wat voor muziek maak je? Ik maak meer oldschool rap, maar eigenlijk ben ik rapper-songwriter, want ik schrijf ook heel veel teksten voor andere mensen. En ja, ik heb gewoon een beetje van alles in huis. Heel dope. Nice. En naast jou zit? Ja, goedenavond. Ik ben Eli Renveren. Ik studeer Business IT en Management aan de Hogeschool in Holland. Ik ben 23 jaar. Ik zit ook bij The Village. Ik ben namelijk bij Huisje Theater, maar ik doe ook spoken words in mijn vrije tijd. En ja, ik ben fresh out of Zuur, dus ik voel me wel gewoon thuis bij deze podcast. Ja, dat is Eli. En spoken word, volgens mij heeft Radio Mart is de doelgroep 60 plus. Dus voor de mensen die niet weten wat spoken word is, waar hou je je mee bezig bij spoken word? Spoken words is voor mij een manier om mijn gevoelens en mijn gedachten te uiten. Het is een uitlaatklep voor mij naast acteren. En daar schrijf ik basically alles op wat ik eigenlijk niet kan uitspreken. Want als ik het op papier heb, wordt het makkelijker te begrijpen. En dan kan ik mezelf ook beter begrijpen. En dat betekent spoken words voor mij. Namelijk poëzie dus. Ja. Nou, voor alle luisteraars, aan het einde gaan we afsluiten met een stukje poëzie. Dus blijf vooral lekker luisteren. Yes. Goedenavond. Ik ben Ivano Ruimen. Ik doe content creator bij The Village en voor mezelf op mijn eigen social media kanaal. Voor bedrijven en voor mensen. Nice. Wat voor content maak je? Met mijn vriendin, maar ook alleen. Dat doen we bijvoorbeeld activiteiten bij kledingmerken, bijvoorbeeld Badisk. En nu, de laatste tijd, ben ik bezig met interviews. Je zit in de juiste setting. Ja, zeker. Dan hebben we de rij erachter, dat zijn ook mensen van The Village. En die gaan ook soms eventjes met ons kunnen praten. Dus ik wil ook dat jullie je even voorstellen. We beginnen aan die kant. Naast. Mhm. Ik hoor ook bij The Village, de content version. Ik ben videograaf, fotograaf, graphic designer, illustrator. Dus je kan me inhuren. Al deze jongeren zijn beschikbaar voor werkklusjes. Ja. Wie Ja, dat? ik ben... Misschien iets luider praten? Hoor je me? Ja. Oh, ja. Ik ben eigenlijk Bieder. Ja, genaamd Bieder. Ik ben 22. Ik zit ook bij The Village. Ik ben bij het Huisje Theater. Momenteel studeer ik Creative Business bij de Hogeschool van Amsterdam. Ik ben content creator. Ik maak comedy sketches. Ik ben ook een beetje geïnteresseerd in acteren. Ja, er is best wel veel creatieve dingen waarmee ik bezig ben. Dat is zo'n beetje. Dan gaan we aan het passen, mevrouw Roos. En last but not least. Mijn naam is Nisa, ik ben 21 jaar oud. Ik studeer ook aan de Hogeschool van Amsterdam en doe social work. En daarbuiten zit ik ook bij The Village en ben ik een creatieve duizendpoot, maar vooral gericht op spoken word. Ja, dankjewel. Bedankt. Nou, zoals ik net eigenlijk al zei, gaan we de eerste afleveringen van de Eye-Openers heel veel in gesprek met jongeren. En alle jongeren die wij spreken voor deze aankomende afleveringen zullen uit The Village komen. Dus het kan zijn dat je deze gezichten nog een keer ziet. Het kan zijn dat ze 1 keer komen. Dat ligt er helemaal aan wie waarbij kan zijn. Het doel is dat bij de eerste afleveringen echt erachter komen. Wat zijn de dingen die wij tegenkomen als jongeren die misschien te maken kunnen hebben met doorwerkingsslavernij. Want niet alles klopt wat we misschien over elkaar denken. Niet alles klopt zoals... Het is gewoon dat niet alles klopt en wij gaan er eigenlijk achter komen wat klopt wel, wat klopt niet. Maar het is belangrijk dat we gewoon in gesprek gaan met elkaar en kijken naar wat we ervaren, wat we zien en wat we anders willen hebben. Want dat is uiteindelijk wel het doel. Verandering is, dat kunnen we als jonge mensen vooral brengen in de toekomst. Juist. Hè? En de eerste afleveringen zullen dus voornamelijk met jongeren zijn. Daarna gaan we in gesprek met de wat oudere mensen. Wat oudere En we mensen. eindigen met... Experts. Dus eigenlijk, hoe gaan we dit oplossen? Alle onderwerpen die wij bespreken, moeten uiteindelijk ook een antwoord krijgen.
En dat gaat aan het einde van de reeks gebeuren. En dat betekent dus ook dat inderdaad jongeren weer terug kunnen komen om dat gesprek aan te gaan. Maar het kan ook zijn dat het gewoon gesprekken zijn met experts of mensen die ons daarin kunnen helpen. Want het moet wel een soort van, het is vraag en antwoord. En we hopen dat je bij elke aflevering je eyes opent. Daarom zijn we de eye-openers. Oké? De eerste aflevering gaan we het hebben over community. Dus over de Surinaamse gemeenschap. Hoe zit dat? Wat vinden we daarover? En hoe kunnen we daarin dingen verbeteren? Want ik denk dat er nog heel veel dingen zijn die we kunnen leren van elkaar. Heel veel dingen die we anders kunnen doen. Als jongeren die bij de Village zitten. De Village heeft ook altijd een focus op de doorwerking van het slavernijverleden. Dus laten we daarbij beginnen. Zeker. Hoe zien jullie de doorwerking van het slavernijverleden? Als ik nou voor mezelf zou praten, om heel eerlijk te zijn, ik hield me in het begin niet echt daarmee bezig. Terwijl het eigenlijk wel een heel belangrijk onderwerp is, dat wel besproken moet worden. En zelfs ook toen want ik ben bijna heel mijn leven opgegroeid in Suriname, heb ik me ook echt niet daarmee bezig gehouden, maar ik was jong. Maar verder is het ook van, het moet ook aantrekkelijker worden om erover te kunnen praten en dergelijke. Want zo ben ik bijvoorbeeld ook terechtgekomen bij de Village. En ja, daar heb ik ook heel wat geleerd. Dus ik denk dat dat het is. Je zei net aantrekkelijker maken. Ja. En dat je zo ook bij de Village bent gekomen. Wat bedoel je precies met het Zeg aantrekkelijker maar, maken? nou, als mensen denken aan geschiedenis, denken ze boring. Ja, true. Dan denken ze boring. Maar Hebben ja, jullie dat ook? Als jullie aan Zeker. geschiedenis denken? Zeker. Nee? nou, in de meerderheid dan. Hangt er vanaf waarover ze praten. Maar het heeft wel een stoffig imago. Ja, dat Ja. wel. Ja, en zeg maar ook, er wordt bijna alleen maar gesproken over het westerse geschiedenis, wat eigenlijk niet, de hele wereld draait niet alleen over wat in Europa gebeurt. Dus dat is ook hetgene waar mensen geïnformeerd over moeten worden. Ja, dus eigenlijk het andere geluid, Zeker. het andere perspectief wat gewoon niet vaak genoeg gedeeld wordt. Daar ben ik het wel mee eens, echt, ja. Hoe denken jullie daarover? De doorwerking? Ja, sowieso is de doorwerking van slavernij er nog steeds gewoon tot het heden. Het is er op verschillende manieren. En we praten ook niet echt erover. En ik zie ook dat we ook dan dezelfde fouten blijven herhalen. Doordat we niet erover willen praten, want uit het verleden leer je. En ja, uit het verleden leer je en dan zo kan je dan bepaalde dingen voorkomen. En als we niet erover willen praten, dan leren we eigenlijk nog niet eruit. En dat is eigenlijk nu nog steeds gaande, waardoor we nog steeds niet eruit hebben geleerd. Dus zo werkt het dan ook gewoon nog door. Dus die verandering gaat echt gewoon komen wanneer we erover gaan beginnen te praten. En uit die lessen gaan leren. Want bijvoorbeeld, ik ben pas uit Suriname naar Nederland gekomen. En ik ben ook met andere dingen geconfronteerd. Die dingen waarop ik me eigenlijk niet eens richtte op in Suriname. Ik dacht niet eens aan zo'n vorm van discriminatie, als ik het zo mag zeggen. Ja, Want wat zo voor is dingen het. precies? Ja. Om een simpel voorbeeld aan te halen. Als je kijkt naar sollicitaties bijvoorbeeld. Op papier. Oké, ik ga van mijn perspectief praten. Als ik een sollicitatie deed, bijvoorbeeld voor een rol in een film of een serie of zo. Dan op papier was ik gewoon goed. Ik word uitgenodigd voor een gesprek. En wanneer ik daar aankom, vallen die mensen hun blik gelijk. Of het verandert. Is niet hoe ze normaal naar een andere gaan kijken. Een Nederlander bijvoorbeeld. Zo heb ik het meegemaakt. Dat is één vorm waarop ik het heb meegemaakt. Ja, dus zo zie je ook dat het slavernijverleden nog steeds gewoon een werking heeft in het heden. Maar waar komt dat door? Heb je een voornamelijk Nederlandse naam dat ze dan daardoor schrokken? Of denk je dat het dan aan het Nee. werk ligt wat je had aangestuurd en ze dachten van dit is een heel ander persoon wat er komt? Ik heb het opgevat als op papier ben ik goed, ik word uitgenodigd en ik doe mijn ding daar. En dan zie ik dat ik eigenlijk degene ben voor de rol of dat een andere broeder van me dan degene is voor die rol die ze nodig hebben. En dan zie ik later dat ze toch iemand kiezen die op hun lijkt, die eigenlijk niet capabel is om dat werk te doen wat wij eigenlijk zouden leveren. En misschien is dat een beetje arrogant, maar wanneer je daar bent en die audities doet, zij weten sowieso wat ze zoeken, maar
talent is talent. En dit specifiek voorbeeld, hoor, niet de andere voorbeelden, maar zag ik echt dat die persoon, of wij zagen die andere jongeren die ook audities deden, zagen ook dat die persoon het niet was. En omdat die persoon op een Nederlander leek, dan werd die persoon gekozen. Zo heb ik het meegemaakt. Het is wel echt wetenschappelijk bewezen dat onze hersens echt geprogrammeerd zijn om sneller mensen kansen te geven of mensen aan te nemen die op ons lijken. Die we herkennen, laat maar ja, zeggen. ja, dus dat is gewoon zoiets wat echt doorbroken moet worden. Want ja, talent is iets wat daar helemaal los van zou moeten staan eigenlijk. Precies. Talent is gewoon talent. Het zou geen effect moeten hebben inderdaad op waar je kan komen of de kansen die je krijgt. Dat klopt gewoon niet. De beste moet gewoon de baan krijgen, toch? Maar jullie zijn dus allebei opgegroeid in Su. Nou, ik ben hier geboren, maar op een jonge leeftijd ben ik verhuisd naar Suriname. Wat is jong? Ik was een jaar of 5, 6 ongeveer. En in 2017 keerde ik terug hier. Dus ik heb eigenlijk bijna mijn hele jeugd in Suriname meegemaakt. Ja. Wat ik eigenlijk ook beter vind, want zeg maar, aan al die wonden aan mijn lichaam kan je echt zien, oké, ik heb me echt uitgeleerd, echt buiten spelen. Kenmerk van Surinaamse. Ja, als mensen die Suriname kennen, als je weet, ik woonde in Van Dijk toen destijds. Ik ging vanuit Van Dijk fietsen, Koningsstraat, helemaal door naar Fernandes fabriek. Daar helemaal niet zijn. Oh my gosh. Fiets, ja. Dit zegt me echt niks. Hè? Dat is stuk, ja. Nou, voor de mensen die het kennen. Nou, de mensen die in Suriname hebben gewoond. Jij bent ook- die ja, zullen- jij ik bent heb ook in ook Su een gewoond, tijd toch? gewoond, ja. Van mijn 12e tot mijn 18e eigenlijk. Dus ik ben een jaar voor jou Ja. teruggekomen. Dus je kent die straatjes. Ik ken een paar straten, maar ik raak ook verdwaald. Ik ga niet van je liegen. Je moet me daar niet loslaten. Maar het komt wel goed. Maar ja, wat ik me dus afvraag, weet je, het onderwerp wat we ook bespreken, ik heb het gevoel. Ik heb het gevoel dat deze gesprekken veel meer gaande zijn in Nederland dan in Suriname. Ik heb het gevoel dat in Suriname dat mensen door zijn gegaan en zich focussen op wat er nu speelt daar. Klopt dat ook? Hoe hebben jullie dat ervaren toen jullie daar woonden? Naar mijn mening wel. Wat jij ook net al zei, in Suriname is er geen sprake van de discriminatie die je hier ziet. Dus als je hier komt, is het een klein beetje het is al een cultuurshock. En dan heb je nog die dubbele van, oh, jullie haten ons ook nog, Ja. weet je. Ja. En dat zorgt wel voor een heel andere dynamiek. In Suriname, er is zeker ook daar discriminatie. Maar omdat iedereen eigenlijk van een struggle komt, I guess, en iedereen is daar gebracht, heb je altijd, denk ik, een basis van respect en toch begrip. En hier merk je echt van, oh, we zitten op eilanden. Dat is in ieder geval mijn visie erop. Wat denken jullie daarover? Sowieso, in Su, als je nu kijkt, bijvoorbeeld toen ik daar woonde, van 13 tot 16 woonde ik daar. Dacht ik van oké, als je Nederlander, je komt daar, nu ze zeggen man, ja, jij bent anders. Ja. Je hebt alleen maar euro's, dit, dat, dat, ja. Want ik kwam daar gewoon alleen maar om te leren, want hier ging het niet goed. Dus ik dacht oké, we gaan dat gewoon doen. Als in Su ben je anders. Ja, dacht van oké, in Suriname voelde ik me niet zo. Ik bedoel, in Nederland voelde ik me niet zo, maar in Su wel. Van oké, ik snap die onderscheid niet. Dus in Su is er niet direct discriminatie, maar wordt wel een onderscheid gemaakt van jij bent van de andere kant. Je bent niet van ons. Ja, die voel ik wel, man. Als ik in Su ben, de laatste keer dat ik in Su was, hè, ik stond in de supermarkt. En sowieso is Mesranang Tong echt van ja. Maar je weet toch, in de Su, die Chinezen, je moet Su praten. Ja. Dus ik had een beltegoedkaart nodig. En die mensen stonden achter me aan van oké, ze keken al naar me van je komt niet van hier. En toen moest ik zeg maar aan de balie zeggen dat ik een beltegoedkaart nodig. Ik schaamde me gewoon. Ja. In mijn eigen land. Ik durfde mijn taal niet te spreken in mijn eigen land. Dat is wel erg. Dat heb ik ook wel gekend, ja. Dat je echt zo denkt van, zeg het, doe het niet, doe het niet, doe het niet, doe het niet. Ik wil niet, ik wil niet. Hoor me. 10 euro belt goed. Nooit. 100%. Je moet die lingo Gewoon kennen kort. toch? Je moest van je geld nemen man. Sorry, Ja. wanneer is het je eigen land? Dat is ook een moeilijk inderdaad. want- Wanneer is het je eigen land? Ik denk dat het voor iedereen eigenlijk anders zit. Hoe zit dat bij jou? Ik zeg het je eigen land als je daar geboren bent en opgegroeid. Maar dan heb ik een vraag. Als je hier bent geboren, je bent 1 jaar en je gaat daarna naar Su.
en je blijft daar voor altijd, dan is het ook je Is land, het ook, toch? is het ook je eigen land. Ja. Maar ik zit het vast aan een minimaal aantal jaren, zit het vast aan een gevoel, want voordat ik naar Su ging, was het mijn land. Ik denk dat men het eerder linkt met de struggles en ervaringen die jij niet hebt meegemaakt. Men gaat dus, kijk, ik ben pas 2 jaartjes hier. Ik heb 20 jaar daar gewoond. Automatisch, als jij van Nederland komt en al ben je donkerder dan bijvoorbeeld iemand van daar, maar alleen omdat je accent anders is, word je niet gezien als Surinamer. Ja. Omdat men ervan uitgaat, en Surinamers is het makkelijker leven. Werk vinden is niet zo moeilijk. Het is gewoon makkelijker. Dus sowieso wordt jouw struggle niet vergeleken met wat ze daar hebben. Dus pas eigenlijk als je daar bent voor een lange tijd, bijvoorbeeld je bent 5 jaar of 7 jaar daar gebleven, en je hebt meegemaakt wat ze hebben meegemaakt, kunnen ze zeggen van oké, je bent een van ons. Ik denk dat het daarmee wordt gelinkt. Ik hoor Ja. wel wat je zegt. En ik geef je ook gelijk. Maar ik denk niet dat, zeg maar, dat die struggle een bepaald gevoel definieert. Snap je wat ik... Begrijp Ik je snap wat wat je zeg? bedoelt, maar ik ben het wel met hem eens. Dat is wel mijn ervaring ook. Als je daar echt, omdat ik daar ook heb gewoond, zeg ik nu ook altijd tegen mensen, ook al ga je elk jaar voor de hele zomervakantie naar Suriname. Als je daar hebt gewoond, Is echt voor een paar anders. jaar, dan pas weet je hoe het echt is. En dan mag je jezelf, ik vind nog steeds wel dat iedereen Surinamer is. En het is nog steeds je land. Maar echt, inderdaad, als je daar een paar jaar hebt gewoond achter elkaar, dan is het wel gewoon inderdaad een heel ander verhaal dan gewoon op vakantie gaan of daar een paar jaar studeren of iets. Maar het ligt ook echt gewoon aan de persoon, denk ik soms. Maar vinden jullie dan ook allemaal dat, zeg maar, de Surinamers die in Nederland wonen en niet in Su hebben gewoond, niet kunnen zeggen dat Suriname hun land is? Ik denk dat je gewoon moet zeggen dat je van hier bent. Maar Ik zie Nisa naast jou al een tijdje fronsen. Nee. Wacht, maar zij willen ook reageren al de hele tijd. Ik Zeg maar. ben wel eens met Wiedep, want toen ik daar woonde, ik moest strijden voor mijn plek, zeg maar. Maar nu, ik heb gestreden in die 3 jaartjes en ik heb mijn plek nog steeds. Ik word erkend als Surinamer gewoon, daar door mijn mensen. Dus op dat opzicht heeft hij wel gelijk. Mag ik hierop reageren? Sorry, ik ben er totaal niet mee eens dat je kan zeggen dat iemand moet zeggen dat Nederland jouw land is, wanneer je het erover hebt, dat dit een westerse land is. Dus het is sowieso niet van jullie of van ons. Het is wel gebouwd op de bloed van je voorouders, maar ja, ik ben zelf Turks en ik ben gewoon in Nederland geboren. Maar ain't no way in hell dat iemand me gaat uitleggen dat ik Nederland ga erkennen als mijn land, als mijn vaderland. Want nee, Dat sowieso ik ben niet. gewoon Turks. Ja. Dus ik snap wat je bedoelt, want je staat niet gelijk aan de mensen vandaar, want dat is in Turkije ook gewoon zo. Die mensen kijken je ook aan van, je komt zomaar, je bent niet van hier, maar nog steeds, ja, is niet, je kan niet zeggen dat je van Nederland komt, want wat Fano ook zegt, je wordt hier ook niet geaccepteerd. Dus nu ben je in niemands land of zo. Dat is wel hoe het voelde. Dat Ja. gesprek heb ik ook een keer gehad toen ik in Suriname woonde. Sorry? Oh gosh, Oh ja. comments. Mensen gaan Oh ja, los in de de comments. comments. Ja. Nee, maar ik ben het, Mensen zeggen, ik hoor wat je zegt. maar Even ik ben kijken. het daar ook mee eens hoor. Want er is wel een gezegde van wat oudere mensen zeggen in Suriname van. Toch, als je daar geboren bent, toch, Ikumbate is daar. Juist. Dus daar ga je ook begraven moeten worden. Maar voor mijzelf was het gevoel van, want ik had ook hetzelfde meegemaakt. Ik kwam pas daar als jongen. Ze vinden van, je bent Nederlander, dit, dat. Maar na de mate der jaren, voor mijn gevoel was het van, toen ik me echt besefte van, ik ben Surinamer. Bijvoorbeeld in de zomervakanties, je hebt bamboe, je gaat vliegers maken, je doet mee met wandelmars, je doet mee met, zeg maar, je gaat echt daar meemaken van hoe leven daar is. En dan pas kon ik echt zeggen van, nee, dit is waar mijn hart ligt, is mijn land. Ja, precies. ja. Ik denk, sorry, voordat je gaat. Nee, ga maar. Ja, hij wil al een tijdje iets zeggen. Ja, wat ik wil zeggen zijn 2 dingen, denk ik. Ik snap wel waar ze vandaan komen. Is ons moederland. We zijn gierig ervoor. We delen het niet graag. Dus ik snap waar ze komen. Maar wat dit veroorzaakt, het veroorzaakt ook gewoon meer, hoe noem je dit? Onenigheid. Een splitsing. Een splits. Want bijvoorbeeld, jij bent in Nederland geboren.
Sowieso, die Nederlander ziet jou niet als Nederlander. Dat is de, kijk, En aan het begin hadden we het over community. Laat zeggen, die Nederlander ziet jou niet als Nederlander, maar jij komt van Surinaamse roots. Je ouders zijn beide in Suriname geboren. Nu ga je naar Suriname, maar tegelijkertijd erkennen hun je ook niet als Surinamer, want je bent in Nederland geboren. Dus waar vind jij je community dan? En dit gebeurt dan met zeker, ik weet niet, misschien 40% van de Surinaamse Nederlanders die naar Suriname gaan, die eigenlijk gewoon onze mensen zijn. Zij onze kleur, hun voorouders zijn van ons land gewoon. En ik snap die moederslandsliefde van ik ben daar geboren, je hebt sowieso gewoon niet dezelfde struggles, maar uiteindelijk moeten we een community vormen om Suriname uiteindelijk op te liften en tegelijkertijd de black community. Dus dan moeten we die oneenigheid dan wel tegengaan. Precies. Ik ben Ja. het daarmee eens. my Videp, drop. ik zie je. Ja, ik sluit me eigenlijk ook aan wat je net zei. Ik gaf eigenlijk gewoon mijn mening van wat ik denk dat de meeste Surinamers denken. Ik denk ook dat de meeste Surinamers echt een grote fout maken om die splitsing te maken. Ik denk niet dat ze echt bewust zijn van als iemand Surinaamse ouders heeft en naar Suriname gaat op vakantie om hun land te claimen. We zijn daar niet bewust van als we de persoon wegduwen, we juist eigenlijk zwakker staan. Ja. Ik denk ook, het is een beetje van, het komt ook van een kant van jaloezie, een kant van onafhankelijkheid, want toen Suriname onafhankelijkheid werd, hebben heel veel Suriname in de steek gelaten, zeg maar, tussen haakjes. Dus ik denk ook dat die denkwijze komen van je ouders, onbewust en ook gewoon iedereen waarmee je bent opgegroeid in Suriname, wat ik net zei, door dezelfde struggle. En dat we dan onbewust onze mensen eigenlijk wegjagen. Want nu zit jij met de vraag, oké, maar waar hoor ik thuis? Wie ben ik eigenlijk? Wie ben je? Ja. Want, ja, ga maar. Nee. Ja, dat is eigenlijk een punt. Ik wil nog één klein ding zeggen. Mhm. Het is gewoon, het is nog steeds on topic. Maar ooit had ik een discussie met een vriendin van me. En het ging erover dat die Surinaamse Nederlander zelfs meer houdt van Suriname dan die Surinamer die zelf in Suriname woont. En ik zei ervan, yo, je kan dat niet vergelijken. Want het ding is, in Suriname, wij houden sowieso van, ik hou van Suriname. Maar door situaties in Suriname, door dingen die ik heb meegemaakt in Suriname, dus zulke dingen hebben gemaakt dat ik mijn land dan minder ben gaan waarderen. Want het land zelf heeft mij pijn gedaan. Dus dan zeg dat ik niet van mijn land hou. Maar die Surinaamse Nederlander die in Nederland woont, heeft dat niet meegemaakt. Dus zijn liefde is nog, je weet toch, is nog... Geromantiseerd. Maar Ja, dus hij precies. bekijkt het ook gewoon vanuit buiten. Dus, en als ik iets zie van buiten, dan denk ik, hé, ik wil dat hebben, maar ik wil daarvan wel deel uit. Oké, maar begrijp je zeg maar nu ook waarom dan mensen in Suriname Ja. zeg maar zo denken over Ik mensen hoor die je. niet in Suriname wonen? Want ik zou Ik net hoor je. zeggen, ik denk dat het van beide kanten komt. Ik denk dat de Surinamers die altijd in Suriname hebben gewoond, een beetje kijken van, met zijn van, jullie denken dat jullie het makkelijk hebben, jullie hebben het land achtergelaten. En de Surinamers die hier zitten, die kijken, en met hier Nederland of Europa, die kijken met, waarom zijn jullie daar? Kom naar hier. Ik ben mijn dingen aan het doen, waar het is, Holland aan een paradijs, weet je wel, dat soort dingen. Dat is niet wat het per se is. Ik denk dat het van beide delen komt. Maar dit is wel echt een heel interessant gesprek wat we hebben, want dit is inderdaad community. Hoe kunnen we een community zijn als we duidelijk een tweesplitsing hebben en heel veel Surinaamse Nederlanders het gevoel hebben dat ze op een eiland wonen, dat ze niet per se in Suriname helemaal thuis zijn, want ik heb ook moeten struggelen. Ik heb moeten vechten voor mijn bounty-titel om het weg te halen. Ik was elke dag met zo'n bieten in die bus. Ik had geen Oh, tijd. maar je bedoelt op het moment dat je weer dat je van Nederland naar Su ging om daar te wonen. Ja. Vertel eens even over die periode. Nou, het was 2010. Enver en de Mighty Youth waren helemaal heet. En ik was helemaal daar. Dus ik was in mijn eerste jaar sprak ik P-taal. Ik kon al die liedjes. Wow. Ik was helemaal in it to win it. Dat ik dacht, ik moet meedoen. Want ik merkte meteen, ze waren meteen van Bounty. Met je touchtelefoon. En ik was van, wat heb ik gedaan? Oh, maar ze noemde je ook echt Bounty. Oh, 100%. Ze noemden me Bounty. Dus, en ik was best wel zacht. Totdat het misging een keer. En toen heb ik geleerd om mezelf op te komen met mijn mond. En niet met mijn vuist. Oké, als we eerlijk zijn. Ik heb in de eerste klas. Ja, mama, ik ga het zeggen.
heb ik gevochten. Kan gebeuren. Maar toen was het direct klaar ook. Welke Niemand, basisschool? niemand. Niemand durft. Nee, ik zat op de middelbare. Dat was Milo. NOS. Nee, ik zat niet op de NOS. NOS. Ja, nu is het. Ik weet niet meer wat het nu is. Advantage. Advantage inderdaad is het nu. Maar toen het nog NOS was. En er waren 7 klassen op die hele school. Met 10 kinderen per klas. Dat heb ik moeten matten. En daarna was het voorbij. Ik werd opgehaald door de schoolbus. En ik zeg altijd dat dat mijn integratie is. Want die vrouw had dus zo'n Noah-bus. En dan die stoelen stonden omgekeerd. En dan gingen we langs de Cinia-school. Gingen we langs NOS. Gingen we langs alle scholen om kinderen op te halen. Iedereen afzetten. En daar heb ik alles geleerd. Want in het begin gingen ze allemaal rossen elke keer. Je wordt moe. En daarna dacht ik, een keer kwam ik van, doe het weer, laat me gaan. En ik werd steeds beter en steeds beter. Dus daarom, mijn mond is gewoon Beter in scherp vechten. nu. Ik kan Wauw, nu maar- gewoon mezelf verdedigen. En ik heb respect gekregen. En shout-out dat is gebeurd. Maar hoe problematisch is het eigenlijk Dat je moet vechten. dat je als kind zijnde ook door al deze dingen heen moet gaan om geaccepteerd te worden door het zijn je eigen mensen. Ja, het was heel Kan raar. ik dat dan wel zeggen, je eigen mensen? Of is het dan toch... Bij mij was het meer een irritatie van, oké, ik voel me persoonlijk geen Nederlander, want dat paswoord is niet mijn keuze, ik ben gewoon hier Is geboren. precies wat Lisa zegt eigenlijk. Ja, als ik een dubbele nationaliteit kon hebben, had ik het gedaan. Maar Nederland wil dat niet. Nederland is heel onafhankelijk. Sorry, Nederland. ga verder. Dus dan van ja, als mijn Surinamers me zeg maar niet claimen tussen haakjes, wat moet ik dan doen? Moet ik dan doorstrijden voor mijn plek en staan wat ik eigenlijk gewoon verdien? Want toen ik in SU was, ik kon geen SU. Dus ik heb het geforceerd geleerd in eindstand, ik kan het nu vloeien. Ja. Dus eindstand nu ik dat kon, eindstand, ik heb ook gevochten daar op de basisschool. Zie je? Heb jij ook? Iedereen. Jij hebt ook gevochten, maar jij woonde al daar. Jij kwam... Je moet gewoon 1 keer vechten. Maar wat ik me dan afvraag is, zeg maar, jullie waren toen kids. Ja, Hoe zou het nu zijn als ik nu zou zeggen, ik pak de biezen, ik ga naar SU om daar te wonen, ik wil nu daar wonen en daar mijn ding doen. Zeg maar, word ik als volwassen mens geaccepteerd of moet ik ook als matten? je met een parabool. Wacht, we supporten geen violence. Ik moet het Nee, even voor de nee, zekerheid zeggen. Maar ik denk dat de ervaring anders is. De tijd waar wij het ook over hadden, wat ik zei, was Is een hele 2010. andere Was een tijd. andere Zeg tijd. maar allemaal zelfde generatie ook een Ja. beetje. Ja, maar als ik eigenlijk naar die tijd kijk, dan is het de situatie daar eigenlijk alleen maar slechter geworden in de afgelopen Klopt. 10 jaar, 14 jaar. Ik denk van niet. Ik denk dat er Nou. steeds meer Nederlandse Surinamers teruggaan. Je ziet steeds vaker op scholen dat... Jawel, dat wel, maar zeg maar als we het nu gaan hebben over Suriname Maatschappelijk. zelf, qua maatschappelijk, Ja, nee. politiek, dergelijke, dan gaat het slechter. het gaat slechter. Maar daardoor gaat het automatisch toch ook, mensen hebben andere dingen aan hun hoofd. Klopt. Klopt. En dan is er zeg maar nog meer oneenigheid, en dan komen weer mensen vanuit hier, Met gaan Ja. naar daar, en dan... Want ik heb het over de tijd toen 1 euro 3 SCD 35 was. Klopt. En niet Klopt. 40 of wat het Kijk, ook kijk, was. Vissa, vissa, Bigfoot, Toen het alles niet was echt... er. Hey, een hals, alle... Ja, in de comments laat In de even comments, ja, weten ja. wat de koers is op dit moment. Ik ben ook Wat wel is de benieuwd. huidige koers? Zeg maar, Is- ja. Als wij nu naar daar gaan, dan leven Volgens mij we 40 Precies. Ja. Het is 40 of zo, ja. Is het 40? Het is 39 of zo. Bijna 40. Dat was 40. Maar nog geen 40. In de comments zie ik een interessante vraag. Iemand had gezegd, wanneer is het mijn land? Laat maar zeggen, wanneer is Suriname mijn land? Heeft het te maken met een aantal jaren? Moet je eerst matten? Nou, Nee. nee, Moet zeker je, niet. wat is... Zoals ik al aankaartte voor mezelf. Voor mij was het gewoon van het gevoel van echt daar zijn. Dingen meemaken, in de zomer vliegers maken, zelf met bamboelem, plastic zak. Alles gewoon zo creatief mogelijk denken. Dat heeft me ook gemaakt zoals wie ik ben nu. Bijvoorbeeld ook voor mij hoe ik er nu zo terugkijk. Voor mij in de eerste instantie is de community voor mij begonnen. Zeg maar ook die schoolbussen, reisjes. Ik zat op Sint-Elisabeth school 2 in de stad bij Palmertuin. Had ik kinderen ook van de Paulusschool. Allemaal verschillende scholen en daar kom je ook samen. En toen was ik, voor mij is dat het gewoon. Als je gevoel je zegt van oké, nu voel ik me echt thuis, nu voel ik me echt vrij hier. Dan is het voor jou je land. Ik had dat pas na Ik heb strijden. nog een vraag. Dus als een Nederlander nu ook naar SU gaat en hij woont daar voor 10 jaar. En hij kan Nee. zelfs Surinaams praten. Dat, Nou, oh. Vliegers Nou, maken, is nee. dat daar zo? Nee. Kijk, ik vind het Ja. mooi en knap van je dat je SU kan, maar ik kan je niet rekenen als want je bloed is van Europa. Jij bent niet van ons, zeg maar. Dus laat maar zeggen, als je halfbloedje bent, dan kan ik je begrijpen. Maar fully Nederlands, dan van nee. Dus je moet voorouders hebben die uit het land komen en een paar jaar daar hebben gewoond. Dan kan je zeggen Suriname is mijn Kijk, land. het wonen hoeft niet eens per se, want als je
echt connected voelt met Suriname bijvoorbeeld, je gaat ieder jaar naar daar, je doet meer dingen, dan kan ik het begrijpen. Ik zie een hele leuke comment. Ik vind het wel een moeilijke. Het is heel moeilijk. Want zeg maar, aan de ene kant stellen we privileges aan het kunnen zeggen dat je van Su bent of dat het je land is. Want zeg maar, je moet daar vaak zijn. Ik weet niet of jullie de ticketprijzen hebben gezien. Die ticketprijzen zijn echt absurd. Toevallig gisteren. We praten nu over XLM. Toch? Maar En zelfs dan. tegelijkertijd hebben we het ook over de taal. Ik ben opgevoed door mijn moeder en mijn oma. En als ik Su tegen mijn oma terugsprak, dan was ik een brutaal kind. Ja. En dan moest ik mijn mond houden. Until this day. Until this day. Dus in hoeverre, als je al zeg maar, je hebt geen doekoe. En zeg maar, je mag niet Su terugpraten. Ja. Dus je kan de taal niet. Bepalen deze dingen dan dat je niet Surinaams bent? Dus dat zeg ik toch. Ik denk dat wij Surinamers ook een beetje confused zijn wie we identificeren. Dat is echt zo. Surinamers. Surinamer. Onbewust duwen wij onze eigen mensen weg. Onbewust. Ja. Waardoor we niet de vraag moeten stellen, maar even, wanneer is iemand een Surinamer? Wanneer is het jouw land? En dan kijken we echt naar elkaar van. Ja, ik weet niet. Als je vliegers maakt en zo. Ja, eigenlijk Want we kunnen geen antwoord geven in het- daarop. Ik zie hier een comment. Ik vind dat je een echte Surinamer bent als je minimaal een week in het binnenland hebt geslapen. Wie heeft allemaal een week in het binnenland? Ik heb in het weer. Mijn vader is ook oorspronkelijk, zeg maar, toch? Niet van de stad, dus Ja, ja. Dus jij bent een echte Surinamer. maar zelfs Ik dan. denk wel. Ik denk we moeten badges maken en dan elke aflevering uitdelen aan mensen. Jij bent echt Surinamer. Ik vind wel zelf uit ervaring heb ik ook gemerkt dat Hey. of je Surinaams bent of niet, heb je, als je er niet gelijk alles van af weet, word je heel snel zeg maar, door andere Surinamers weggepusht. Ja. Ik weet zelf dat op de basisschool kwamen ze heel vaak met, ja, maar je bent gemixt, of je spreekt de taal niet, of je verstaat niet alles. Waardoor je automatisch weg wordt gepusht. En ik op een gegeven moment zelf ook dacht van, oké, maar als jullie me toch niet willen accepteren als Surinaams, dan wat het nut heeft voor mij om ook nog te gaan doen alsof ik Surinaams ben. Ja. Als je het toch niet vindt dat ik het Het is inderdaad een heel lastig ding. Maar waar denken jullie ook dat dit vandaan komt? Waarom kijken we zo naar elkaar? Hoe is die splitsing Ik ontstaan? denk het heeft te maken met de geschiedenis en hoe de mensen in Nederland zijn gekomen. Ze komen daar en ze denken ze kunnen maken en breken en weer weggaan. Dus ik denk daarom eigenlijk. Ik heb zelf momenten meegemaakt dat mensen die het goed hebben in Suriname niet worden gezien als Surinamers. Dus als je bijvoorbeeld een rijke Surinamer bent, Elite. kijk bijvoorbeeld mensen in sommige buurten die zeg maar de minder bedeelde mensen kijken naar je van. Jij zou eerder kunnen passen met Nederlander. klopt. Zo erg is het. Ja. Als ik mag aanvullen op wat Jaloezie, man. Als ik mag aanvullen op dat wat Fierro zei, ik denk dat het sowieso bij ons Surinamers ligt, gewoon bij onze denkwijze en mentaliteit. Want bijvoorbeeld, ik weet niet of ik dit mag zeggen, maar net als hoe Fierro en ik uit Suriname zijn gekomen nu op 23-jarige leeftijd en 22-jarige leeftijd, denk ik. Als wij na 5, 6 jaar terug gaan naar Suriname, worden wij ook Ja. niet gezien Ja. als Surinamers. Nu al denk ik. Snap je? Dus het heeft sowieso te maken met de Surinamer en de denkwijze en de mentaliteit. Want voor mij ben je Surinamer als je... Kijk, nu heb ik een nieuwe mindset, want eerst dacht ik ook Surinamer, je moet in Suriname geboren zijn. Eye-openers. Maar nu ben ik van, nu ben ik van mening dat als je voorouders van Suriname uitkomen, en je hebt die liefde voor Suriname en je probeert Suriname dan ook gewoon op te levelen, dan ben je voor mij gewoon Surinamer, man. Want denk kijk, dat ook het is. Anthony Nesty. Kom. Ook Anthony Nesty, die volledig Amerikaner is. De eerste donkere coach volgens mij qua zwemmen in Amerika. Hij wordt nu ook gezien van, ja, maar hij is geen Surinamer. Ik denk bij mezelf van, yo, die man heeft letterlijk een medaille gehaald voor Suriname. Daar opgegroeid. En nu omdat hij in Amerika is voor een betere leven, of zeg maar, doen wat hij wil doen, wordt hij niet meer gezet als Suriname. Maar Ja. eigenlijk toch,
Dat is sowieso niet goed, maar ik denk dat het vanuit boosheid komt. Jaloezie Want- en bullshit. Ja, jaloezie en boosheid. Maar Want waarom hebben we dat naar elkaar toe? omdat, kijk, om dit geval als voorbeeld te nemen van Anthony Nessie bijvoorbeeld. Waarom is hij geen coach van Suriname? Ja. Waarom is hij geen hoofdcoach van het nationaal zwemteam van Suriname? Mm. Toch? Hij heeft sowieso veel voor Suriname gedaan, maar zijn resources die in zichzelf zitten, worden nu gebruikt in Amerika. Wat doet hij nu op dit moment voor Suriname? Dus ik snap van waar ze komen, Ja. maar hij is eigenlijk nog gewoon steeds Surinamer. Hè? Maar ik snap die boosheid, want Dan heb waarom is hij in Amerika? Ja. Dan heb ik nog een vraag. Dus die gelaten. Want jullie kunnen dat zeggen, maar jullie zitten ook hier. Waarom gaan jullie terug uiteindelijk Nee, om maar- terug te gaan? Like, Jawel. waar is de grens? Kijk, als ik gelijk antwoord daarop mag geven, ik weet niet van jij ook van mezelf, maar ik ben niet meer van plan om in Suriname te wonen. Waarom? Ik ben hier gekomen om mezelf op te bouwen en resources van buiten te halen, want in Suriname heb ik die resources niet. Dus ik Klopt. kom ze buiten uithalen om later daar weer te kunnen investeren in Suriname. En als je echt wil investeren in deze periode in Suriname, kan je niet in Suriname zijn, want los van de economische situatie, heb je resources van buiten nodig. Je hebt je netwerk nodig van buiten. Dus ik ben mijn netwerk hier komen uitbreiden, die resources komen halen en uiteindelijk wil ik dat weer investeren in Suriname, maar ik kan het niet in Suriname doen. Oké, dan heb ik een vraag voor jou. Mag ik op staan? Jazeker. Oké, je gaat hier blijven. Oké, je maakt je kinderen hier. En dan nu maken jouw kinderen hetzelfde mee als zij teruggaan. Hoe zie je dat? Daarom ben ik niet hier om soort van mee steentje bij te dragen om die verandering te brengen in Suriname. Want als laat zeggen wij investeren in Suriname, die investeringen pakken uit. Misschien hoeft mijn kind niet eens hier in Nederland te zijn. Misschien diezelfde kansen die hij dan hier zou hebben, heeft hij daar ook gewoon door mee werken. Andere Surinamers hun werk, die investeringen die zij hebben gemaakt in Suriname. Misschien hebben ze dan diezelfde kansen ook in Suriname. En dan ga ik happily terug naar Suriname hoor. Oké, maar als jij niet teruggaat, en hoe lever jij een bijdrage nu aan Suriname? Nu op dit moment, Nee, zeg maar wanneer je al kinderen hebt. Je zegt, want je gaat heel de bijdrage leveren, toch? dat zeg ik. Dus door die investeringen die ik ga maken, dus die ik ga doen in Suriname. Oké. Ik ga daar ook gewoon terug met mijn kinderen op vakantie. Misschien gaan we zelf daar wonen voor een paar jaren. Maar ik kan het mezelf niet permitteren om nu terug te gaan of om terug te gaan voordat ik die investeringen heb kunnen maken. Want anders ga ik het niet kunnen doen. Ja. Wat was je vraag ook alweer? Die ik hem net Ja, stelde. wat zei je? Hoe gaan we investeren in Suriname vanuit hier? Zeg maar, wat ik daarop wilde zeggen, want ik was het even kwijt. Zeg maar, het feit dat wij als Surinamers hier, en überhaupt gewoon Surinamers in Nederland, het feit dat wij bepaalde dingen kunnen doen, is al een investering. Want überhaupt buiten ons volk wordt er al gezegd, zeg maar, dat wij als donkere mensen niet wat gaan bereiken met ons leven. Terwijl, als je er nu naartoe kijkt, hallo, we hebben zeg maar Surinamers, donkere mensen, Tweede Kamerleden, gewoon daar zitten gewoon en Ja. ze zijn bezig aan het werken, hun kennis aan het opdoen. Ja. Wat niet mogelijk is in Suriname. Klopt. Want voor hetzelfde geld, dat is ook een van de redenen waarom mijn moeder heeft gezegd van, ja toch, we gaan weer terug, school is beter. Zo Ja. is het gewoon. Zoals hij zei, van die resources heb je ook wat buiten nodig. En wat ik zelf ook denk, is dat zeg maar, mensen in Suriname te snel denken van, ja toch, we zijn independent, we kunnen dit wel gewoon. Terwijl als het niet gaat, dan gaat het niet. Je Ja. moet ook onthouden dat we zijn verder aan het moven. Dus in hun geval bijvoorbeeld, je komt van Suriname en je gaat naar Nederland toe. Eigenlijk zou jij als mede-Surinamer moeten zeggen van, hey, weet je wat, doe jij je ding daar zo. Jij gaat het daar zo goed doen. Jij kan het verder maken. En wij zorgen er gewoon voor dat onze cultuur nog bij jou blijft. Maar we zijn nu heel veel aan het gatekeepen. Dat ik het gevoel heb van, hé, maar je moet daar naartoe, toch? Dan doe die Nederlandse ding. Ja, want zelfs in het gesprek wat wij nu voeren, hoor ik nog steeds te vaak hun en wij en daar. En denk ik, wie is hun, wie is Ja, wij? We zijn eigenlijk allemaal, Eén. het is eigenlijk gewoon allemaal één. Maar wat je zegt is waar. We moeten elkaar niet, gewoon omdat je naar een ander land verhuist, omdat je daar andere kansen hebt. Maar ook als je naar een ander land verhuist, omdat je gewoon niet in Suriname wil wonen, moeten we je alsnog accepteren als Surinamer. Want je bent gewoon Surinaams als je voorouders hebt die daar zijn gebracht. Want at the end of the day zijn we allemaal Afrikanen. We delen Staan we allemaal niet eens dezelfde daar? geschiedenis. Nou, verdwaald daar. Dus Snap je. weet je, dus het is zomaar, het is,
kijk hoeveel ruimte dit gesprek en dit topic en het gevoel van wie hoort bij de community inneemt. Terwijl we eigenlijk moeten focussen op hoe dat pliep zijn we daar beland. En wat doen we daaraan en wat kunnen we daar veranderen? Denken jullie dat, bijvoorbeeld, want in de slavernijtijd was heel veel verdeel en heers. Zo hebben we ook colorism en allemaal andere dingen. Denken jullie dat dit daar een effect van is? Of dat het gewoon in de cultuur zit dat we elkaar afstoten? Of dat we splitsingen willen maken? Waar ligt het aan? Ik denk omdat laten we zeggen, we zijn nu echt een community om het zo te zeggen. We zijn geen vest. We stoten elkaar af en als nu een donkere persoon de top houdt, is het van ja, hij heeft dat en dit gedaan. Niet op een goede manier. Maar als een lichtkleurig persoon, mag ik wit zeggen? Ja, het is wit en zwart. Oké, Sorry. Oké, maar als een wit persoon iets had, is het ja, oké, Henk, goed gedaan joh. Hij neemt zijn mensen mee. Als ze nu staan bijvoorbeeld iets bereikt, dan hij laat zijn geld in de familie. En hij stijgt, hij haalt alles. Maar als een donkere persoon iets doet, dan is het ja, maar je hebt dit gedaan. Je zei, nou, in een boom mee. Buiten dat ook, sowieso, als je kijkt naar Suriname, veel mensen leven op survival of the fittest gewoon. Gek. Mensen gaan niet eens investeren of zo. Ze halen dingen uit Suriname, houden het voor hunzelf en vertrekken daarna ook daarbij. Waardoor ook die gedachte komt van, toch als er mensen zijn met wat meer, denk je al überhaupt van, hun zijn niet net als ons. Toch, hun doen hun, hetzelfde ook bij de regering. Er is gewoon te veel oneenigheid daarin, zeg maar. Ja. Wat ik ook heb gemerkt is, onze mentaliteit is different, want als we hun die staan, als hij zijn, laten we zeggen, zijn jackpot heeft geslagen, hij gaat kavels kopen. Maar bijvoorbeeld een blakke man, die gaat bijvoorbeeld een Markt X kopen. En zodoende is het van ja, onze prioriteiten zijn niet op orde. Ja. Zeker niet. Ik zie dat we nog een comment hebben die een beetje aansluit op wat je net zegt. Surinamers willen hun eigen mensen niet zien groeien, / beter zien doen. Klopt. Simpelweg omdat zij dat niet voor zichzelf kunnen doen. En dat is die krabbenmentaliteit. Ja, klopt. Ik denk dat het sowieso te maken heeft met succes als het gaat om black people in het geheel. Als iemand kan ergens mee bezig zijn en echt zo hard aan het werken zijn dat je gewoon kan zien van ze gaan ver komen. En dan gaan ze je blijven hypen van ja, maar je kan het. En op het moment dat je daar zo bent, dan komen ze opeens met oh, je denkt dat je beter bent. Ja. Je denkt dat je nu opeens Klopt. een andere guy bent, terwijl jij denkt van maar wacht even. Ik dacht doe dat iets jullie tofs dachten, voor. dat ik iets goed deed. Ja. En dat ik terug zou gaan en dan jullie zou laten zien van hé, we kunnen het samenhalen. Ja. En kan jullie ook leren hoe jij verder komt. Klopt, maar dat is dus hetgene wat niet wordt gedaan, zeg maar. Als de ene persoon wat doet, er gaan andere mensen naar kijken en er zeg maar neer op praten van oké, weet je toch? Het gaat nooit werken, je gaat niets bereiken, dat. En vervolgens halen ze wel er wat van uit en dan laten ze alles achter. Maar diezelfde mensen die zeiden van jullie gaan niks halen, zijn nu aan het vechten met elkaar al om hetzelfde te doen. Ja. Ik moet even inspringen, want we gaan heel goed in het gesprek, maar we moeten afronden. Ja, En ik wil helaas. heel graag nog jouw poëzie word horen, horen. like je spoken word. Dus ik wil je vragen of je daar nu tijd voor wil maken. Maar het gesprek ging echt heel lekker. Ja, En zeker. En ik heb het gevoel dat we door konden gaan voor nog Het een is paar zeker uren. nog niet afgelopen. Nee. Dus komen jullie terug volgende week? Ja. Als ik word Jullie zijn, Bij deze. je bent uitgenodigd allang. dat sowieso. En ook alle kijkers. Ik hoop jullie volgende week ook weer terug te Ja. zien. Maar we zijn er nog Zeker. niet. We zijn er nog niet. Nee, maar Zeker de niet. sfeer was goed, alles was goed. Toch? Ja, Dit is pas het begin. Ik wil meer comments zien volgende keer. De mensen praten leuk mee. En dan gaan we nu even luisteren naar Eli. Ik moet wel aangeven, er is één zin in mijn poem. Je scheldt. Nee. Waarmee ik niet... Weet je wat? Ik zeg het gewoon. Doe Ja. het maar gewoon. Oké. Motherland. Waarom ben ik niet in mijn motherland? Is het wel mijn motherland? Identiteit weg. Eenheid weg. De witte man zegt, is wat ik liever heb. Divided, they conquer. Divided maken ze ons kapot. Dat mijn eigen Afrikaanse broeder tegen mij zegt, slavernij is het verleden. Het heeft geen invloed op het heden. Het is sowieso tijd dat we door blijven streven. Maar is dat echt hoe die zwarte broeder dacht in het verleden? Is dat alles een teken? Brainwash is hoe ze ons willen houden. Zo houden ze ons liggen. Laag, als de grond. Broeders, mijn zwarte broeders, mijn Afrikaanse broeders. Als één gaan we ze verslaan.
We moeten als eerst als één staan. Zo helpen we onze motherland. Witte man zit te feesten, te vrezen van wat gaat gebeuren wanneer wij van ons slavernijverleden zijn genezen. Dankjewel, Eli. Dankjewel. Ik denk dat het de perfecte afsluiter was voor deze aflevering. 100%. Ik wil jullie allemaal bedanken voor jullie inzet, jullie input. Ik ben echt heel erg blij met hoe het is gegaan. Raisha, ik wil je ook bedanken. Het is tijd. Toch gedaan. Hopelijk zie ik jullie volgende keer weer terug. Zeker. Jullie zien mij sowieso weer terug. En dit was de eerste aflevering van de Eye Openers. Yes. Trots. Ik wil toch iets opmerken, Ja. als het mag. En ik denk dat ik heb samen zitten luisteren samen met Daniel.